bijzonder goede ochtend. Goeiedag. Dit is in het pittoreske waterval is dit toch wel een tafereel waarvan ik zeg van dit maakt het helemaal af. Oh, nou. Zeker. Wat een U zit lekker te breien Heerlijk. en uw man ja die Die ontspant even. Ja, ik zie er allerlei zwevende roofvogels en zo. Het is echt een prachtig plaatje. nou ja hetzelfde geldt voor u. Want u heeft lekker een bolletje wol onder de kin. Ja. U bent niet van hier? Nee, U bent op vakantie? een paar dagen zijn we hier. Nou, hoe goed kun je het treffen? Ja, Nou, het is dat zeker. geweldig. Inderdaad. Prachtig weer. Ja. En- En waar zijn deze opnames voor, als ik vragen mag? Dat mag u zeker vragen en dat ga ik u ook vertellen. Ja. Wij maken een programma voor de Limburgse omroep, L1. En dat programma heet Onderweg, staat ook op ons Ja, autootje. zag het, ja. Dat is een programma waarbij wij, doen we al ruim 10 jaar en ruim 3000 afleveringen, door de provincie rijden, de hele provincie. En als we ergens een trigger zien, dan gaan we daarop af, knopen we een gesprek aan. Of we breien dat aan elkaar, Ja. zoals u wilt. Daar wordt dan, we nemen 11 minuten op en er wordt niet meer in geknipt, omdat we graag eerlijke tv maken. Wat tegenwoordig toch wel een beetje zeldzaam is geworden. En dat levert hele leuke dingen op, vaak heel herkenbare verhalen. Ja. Ja, en dit konden we niet aan ons voorbij laten Nee, dat gaan. kan ik me voorstellen. Dit is heel bijzonder. We hebben hier niet zo ver vandaan, hebben we ook eens een keer een heel leuk gesprek gehad met een mevrouw. Ook al iets ouder, met alle respect hè, zeg ik dat. En die zat ook op een dergelijke plek. In haar open campertje zat ze te genieten en ze had bloemen geplukt. En daar was ze mee aan het koken, daar was ze een bouillonnetje van het maken of wat dan ook. Ja, en dan zien we dit en dan denk je, ja, genieten. Zo is het. Nou, ik zei Moet wel je- tegen moet mijn je man kunnen. net, de komende brandnetels die gaan ook al lekker groeien. Dat wordt brandnetelsoep binnenkort. Dat doet u ook. Ja, zeker. Dus u bent wel echt close met de natuur. Zeker. Zeker. Waren we dat allemaal maar, hè? Ja, ik ben het helemaal met u eens. Ja. Want het groeit allemaal onder je neus. Bijvoorbeeld hè, Inderdaad. brandnetels. Brandnetels, paardenbloemen, madeliefjes. Paardenbloemen kun je een hele fijne thee van maken. hè? Jazeker. Het is galstimulerend, dus het is prima Kijk, voor een voorjaarskuur. wat bent u aan het breien trouwens? Wat- Sokken voor mijn schoonzoon. Oké, Die is bijna jarig, dus het is een beetje haast bij. en weet u zeker dat hij daar ook blij mee is? Oh, hij is er zo blij mee. Ja? Hij is er zo blij mee. Hij zweert dus bij de zelfgebreide sokken van zijn schoonmoeder. Juist, puur wol, ook weer natuur. Is het Nederlandse wol? Is het merino wol? Dat is wel merino wol, ja. Ja, want dat is eigenlijk de beste. Hè? Ja. Houd je lichaamstemperatuur goed vast, hè? Aangenaam koel in de zomer Zo is het. en lekker warm in de winter. Ik zweer er zelf ook bij. Ik heb toevallig nu, ik heb ze vandaag niet omdat we zo'n lekker weer hebben. Ben ik voor de, kijk, maar het is toch wel een beetje de natuur. Hè? Ik ga vandaag voor de zonnebloemen. Maar u bent een paar dagen hier. Waar komt u vandaan als ik vragen mag? Van de Veluwe. Oh, u bent het goed gewend Ja. qua natuur. Ja, eigenlijk wel, ja. Maar dit heuvelachtige is natuurlijk ook wel weer prachtig. Ja. Eerste keer hier of? Nee, Nee? nee, dit doen we elk jaar. Dit hoort bij het uitje, elk jaarlijks uitje. En gaat u dan altijd naar dezelfde plek of dezelfde streek? Nee, dat Nee? niet, maar wel het zuiden van Limburg. Oké. Het moet wel geaccidenteerd terrein zijn. Ja, inderdaad. Nou, u heeft, zoals wij dat hier zeggen, de voetelfiets mee. Dat is een fiets met ondersteuning. Ja, En die brengt u overal. ja. Hoeveel kilometers maakt u zo op een dagje? Nou, niet zoveel hier hoor, met al dat klimmen.
45, 50. Zo ongeveer. Oké. En die verbondenheid met de natuur, heeft u die altijd gehad? Denk ik wel. Denk het wel, ja. Ja. Je kan zoveel met dingetjes uit de natuur. Dat is nog eens een tempo. Dit is toch een heel lieflijk tafereeltje zo, hè? Ja, fantastisch. En hoe heeft u elkaar leren kennen, als ik vragen mag? Zo, dat wordt intiem. Nou, dat hangt een beetje van die kennismaking af, denk ik. Nee, we kennen elkaar al heel lang, vanaf de schoolbanken. Dus dat zegt al heel wat. Wauw. En bij wie sprong de vonk het eerst over? Bij mij. Ja. En dat was één en dezelfde klas. Ja. En Oké. toen zag ik dat er nog meer kapers op de kust waren. Dus ik dacht, nou moet ik maar wel toehappen. Aha. En dat mag nu al heel wat jaren zo zijn. Dus ze zijn dankbaar voor. En ik ben altijd benieuwd naar de tactieken, de versiertactieken. Nou. Want u dacht, ik moet snel toeslaan. En hoe heeft u Jawel. dat toen aangepakt? Ja, nee, dat ging toch eigenlijk ook weer vanzelf. Oh, Jazeker. ja, u was een makkelijke prooi. Ja hoor. Rustig aan, hè? Rustig aan. En ik denk dat tevreden zijn ook een hele belangrijke schat is. Met alles in het leven. Ja, dit maakt ook een hele tevreden indruk. Nou ja, dat bedoel ik als je ziet om je heen. Ja, dit is toch schitterend. En ja, om dan allerlei hoogdravende vakantiebestemmingen. Ik vind Nederland zo mooi. In alle opzichten. Moet je eens kijken jongens, hier die rust. En ja, prachtig. Je hoort een buizerd, je hoort een spekt. Ja. Je voelt een aangenaam briesje. Ja. Het eerste voorjaarszonnetje. Ja, en dit is toch heerlijk zo, jongens. Zo heerlijk bijkomen zo. Dat groen dat net begint. En al die bomen die net een beetje zo'n groene waas krijgen. Ik vind dit wel een van de mooiste jaargetijden, hoor. Na de winter. Dat alles weer begint te ontluiken. Ja. En het gevoel van de zon op je huid, wat je Oh, heel dat lang zit- niet gehad hebt. Na al die regen, die zit heerlijk. Vitamine D aanmaken, hè? Ja, Ja, daar gaat het. Oh, Daar gaat hij. wacht. Oh. Jij moet wel op die wol passen, Ja. hè? Dus is dat sok 1? Nee, dit is sok 2. Sok 2. Maar die moet hij wel in 2 dagen af, want dan gaan we weer naar huis. Nee, weer andere taken, hè? Oh, dus u bent er maar druk mee. Je kan jezelf ook iets opleggen, hè? Ik denk dat je, als je maar weer een doelstelling in je leven hebt, dat je gewoon vooruit wil. Als dat wegvalt. Ik heb altijd meer plannen dan mijn handen kunnen. Daar heb ik ook wel eens last van. Ja, toch? Ja. Maar dat maakt het leven ook leuk, hè? Plannetjes maken. Zeker. Want dat betekent dat je nog een beetje... Dat betekent dat je leeft. Ja. Verveling, dat lijkt me zoiets ergs. En het is niet alleen een lieflijk tafereel, maar dit zegt ook iets over die relatie tussen u beiden. Dat die na zo'n lange tijd nog zo close is. Want dit zie je niet vaak, hoor. Mooi hè, wat ze zeggen. Nee, maar, Een maar man het is- die gewoon helemaal lekker zichzelf is en met zijn hoofd bij zijn vrouw op schoot ligt. En zij zit lekker te breien. Het ziet er zo vanzelfsprekend uit. Alsof dat voor jullie echt dagelijkse kost is. Nou, niet dat ik dagelijks dus ook. hele dagen zo lig. Nee, dat maar niet, dat hoor. jullie zo close zijn. Ja, dat klopt. Ja. Moet je ook zuinig op zijn. Dat je bij mensen die zo lang bij elkaar zijn, nog dit soort prachtige intimiteit ziet.
Dat vind ik persoonlijk heel mooi om te zien. En het is ook weer een vanzelfsprekendheid, heel gewoon. Ja, Ja, toch? maar dat maakt het ook weer bijzonder. Het is bijzonder gewoon. En wij hebben graag bijzonder gewone mensen in dit programma. Dus Die je onderweg tegenkomt. Ja. ja, Nou, er is vandaag best wel wat te ontmoeten, denk ik. Met dit mooie weer. wij klagen tot dusver niet, want we zijn nog niet zo lang op pad. En u bent al het tweede gesprek van vandaag. Dus, Kijk aan. ja. En mensen hebben allemaal goede zin nu, hè? Nou, dat merk je wel, hè. Het zonnetje schijnt. Dat in winkels ook. Mensen zijn gewoon veel vriendelijker. Ja. Mag ik u nog een hele fijne vakantie toewensen. Dank u wel. Dank u wel. Ja, En bedankt voor dit succes, gesprek. Graag gedaan. En succes verder met het volgende gesprek.